Wat jullie wat am meisten wird gedacht, das ist die Ehrlichkeit. Vandaag zit ik hier met Heinrich Flominthop en van Philadelphia. Dankeschön, dat we dit hier maken hebben. Bitte. Kan ik vragen hoe oud je bent? Ja, sie saßen tagentlich. Ja, Du bent nu alleen. allein. Dat hier im Pflegeheim. Vroeger is per karten gestorven. Karten gestorben. Geboren bist du aber hier in Philadelphia. Philadelphia. En die zijn dan irgendwann, hebben die alle dat niet meer uitgehouden en zijn die weggetrokken. Wohin? Naar Brazilië. We trokken dan naar Brazilië. Denkt dat daar een wit maar zo'n Curitiba Nee. Einfach wo keine Männer nicht Voor wären. het zijn we niet weer de Hollands gaan. Da hast du eigentlich deine Jugendzeit verlebt, okay. Also ich glaube bei 20 Jahren sitzt du, Ja, dann hat der Paar gesagt, nee, ist Schluss. niet Schluss. Nu voor ik terug naar Paraguay. Also je Opa, die wäre hier in Paraguay. Er waren beide opa's hier. Maar einer is al bij ons gestorven. En de andere die leeft nog. Du kennst den von Feria. Ja, ik kan die van ver. Ja. Aber mal so ohne viel zu weiter einfach zurückfahren, wo kommst du durch? Fragen? Vragen, moeilijk met. Vragen, dat zien we zo. Bus und dann mit dem Camion. Ja, bus en dan eerst dan nog met mijn schep en dan met een camion. En zo kwam ik dan wat opa in 14. Und die wist aber nicht von. Die wisten nog. Die hadden keine Verbindung. Die wisten niet meer als wie leefde of wat maar. Die hadden geen verbinding met ons. En wat zit du dem? Du was damals niet leven oder? Ik zit dan met in de trein gekomen naar Paraguay, hier naar Chaco. En wil hier nu blijven. En hij had me vergenomen, want zij dat met anders stonden weer. Dan wil ik 1 jaar bij hun omsonst arbeiden. Blijf eten en slopen. Wie dan een kleiner horretje. Dat wären ze geld? Dat weer hem zeer goed, hij vrijdag sogar toe. Dan gaan we dan even, Dann hast du da bei dem geschafft. ja. Dat wir dann met Akari. Akarie, plee en zaad en cultivator en kruidhakken. En zo en alles. En dan, als dat een jaar war, dann kriegst du betaald oder Ja, nou, had je niks betaald. nur dem einen Jahr. Dann geht es wieder oder schon sagst du andere Arbeit? Nee, dan dacht ik andere arbeid. Ja, ik wil op een compagnie arbeiden, maar ik kom er niet aan. Also Company, dat bedient voor die wat hier dem Transchaco maken. Die wil ik geen geboren deden. Wat dem Chaco iedeel Ja. brachte en zo. Da, glaube ich, schaffte sehr viel Mennoniten en da wusste du endlich schaffen. Dat wil ik niet schaffen. Daar kom ik niet aan. Nee, en dan. Dan ging ich bei Philadelphia wo. Dan ben ik bij Philadelphia. Nou, bij Philadelphia, daar woonde ik bij de oude Jaartje. Bij de uitwerk, de betaalwerk. En ik heb een jaarsteker in een smeed. Bij de Oostersmeden, wagens maken, baggers, vader, wat immer dan weer, vader het opschwijzen. Alles in 4, dat weet geen schwijsapparaat. Maar zolang je hebt wat het funkelen, dan dan tippen dan. Also hij zit ver en die deed. Ja. Da leerst du dort endlich. Nee, ik had het nog niet gedaan. Dat schouw ik 3 jaar bij hem. En dan entstond hij ab 10 jaar. En hij dacht er een Schweizer. Een kofzijn. Hier gaf het dan nog zijn. Hier weer. Dem Apparat meinst du? Oder einer wat dat verstand? Einer wat het verstond. Okay. Hij had dem Apparat. Hij had een apparaat. Dan kwam hij bij die oder Nee, aan? nee, hij ging er nog aan. Dan vroeg ik hem, dan zei hij me, ik wil die proeven, en ik dacht,
En dat komt wat ik leer, wat is kunnen konst, dan konst bij mij arbeiden. Kommt die dann nicht vor abgehoben? Nou, dat is goed. Voor anderen schwer weer dan, voor mij weer het niet schwer. Nee. Ja, schwer ich dort, zei ze met konst goed omvangen. Ja, oké. Dan hij had een taljer voor allerhand repairen. Ja, die had altijd remonteerd alles. Zo, tractor erin nemen, krachen met touwen en allemaal wat doen was. Dat remonteerde alles. Wat schweizen veel voor schweizen dat al ook. Mhm. Ja, we hadden altijd medische doen. Mhm. En daar, hoe lang hast du dann durchgeschafft? Dat is al 15 jaar. Hast viel geleerd en veel uit de neus genomen wat opgesteld. Veel uit de neus genomen, veel opgesteld, veel geschweißt. We staan over een karkas aan, wo die grote tieners alle binnen zijn, wo die man de finale, dat alle binnen is. Ja. Die gaf het niet te schepen. Nou ja, wenig. Dan was het opgebroken, moest men dat opschwijzen. Dan moest het nog gemaakt worden dat het logische niet past. Dan hebben ze een stallen gebouwd met een hevel. En dreven we dat uit. Ah ja. Zo, medische doen we. En in deze tijd vangst du dan een Novia en hast die bevrijd of wanneer weer dat? Ja, dat is, ik vond dat een nooit als ik bij een appel bij dan vond ik dat In die nooit. tijd weer dat? Ja. En dan het Goud eeuwigstunden gemaakt en Goud eeuwigstunden. goud verdenken, konst du dan met de tijd Ja. wat ene chepen? ja. En dan want dan om zo'n middag de Bolivianen komen om af te brengen en dan hadden 2, 3 reven 2. Hmm. Dan vlees ik nog een middag om geld te verdienen. Ah ja. Wordt niet een middag podium, wordt je opbed. Wat zit ze dan met de handpomp? De handpomp, ja, pompen, je komt koop, geen compressor dan. Het leeft in verder heb je dan nog geen compressor. Oh. Nu heeft zich iedereen over. Ja. Zou du best eigentlich nicht an der christlichen Allerhöchst abgewassen, wanneer weer dan de tijd wat u zit nu, waar ik mij bekeer verloten, weer dat op de evangelisatie, weer dat tegen andere mensen. Also, Nou ja, dat we nog aan de jugendtijd of dan niet? nee, je dan al bevrijd. Je weer al bevrijd. Ja. Dan, nou ja, dat we zo gertjes bij dat we hem heen 18 enkele ergens zo wat. Dan hebben we je missionair. Ja. Dan komen we aan en vroegen we, jongens, wanneer wij het moeten bekeren? Wat meint dat? Ja, wat meint dat bekeren? Hmm. Of zo'n heersraadje door. Dan zegt hij, nou, dan moet nu de Bijbel nemen, dan moet lezen bij het pen en dan zei hij nog dat, je woest de Bijbel. Ah ja, de Bijbel. Dan zag we zo'n de Bijbel. Wow. Je had geen Bibel. Dan had je wat in de Bijbel. Je ziet maar hoe die het zag. Hmm. Ja, weet je, wild opgewassen, weet je. Ja, ja, ja. Dan deed je het ook aan de eigen Bibel lezen. Ja, dat we het hebben een eigen Bijbel lezen en zo. En we zien dan zo dat wordt nog dat veel, wat aan het vele wordt hier in de knie. Dat wordt nog dat zijn wat aan het vele wordt. Onder hadden we al, ja. Dat hadden we niet. Dan kwam dat Jans team, dan voer we ook de evangelisatie. En ik leef op het derde avond. We had Mina, maar je draait twee, dan draait een avond. Dan reed de Heilige Geest te mij. Je moet die toverloten. Bekeren toverloten, nou ja. Dan je naar verre, dus de alle matten, dus alle deeuwen. Wat man allemaal zo'n naam wel. Ja. En dan bekeer ik me bij Peter Jansen van Landskern. Ah ja. Dat was mijn eerste contact wat ik had. Hij had heel ook allemaal contact met mij.
Hmm. Die ben weer Hmm. En senjora ook? Signora, een beetje ik ben onder Ja, opgeroepen. ook dem, oké. En dan waren we ons einig geworden, is niet tafel, dan de tafel abruppen, dan over die tafel gewoon. En dan verzocht ik de Bijbel te lezen. Ik had dan al een cassetterecorder meegekocht. Dan verzochten we ik zat op de trein, Ja, filmen te leren van Christen. cassette te leren, ja, oké. Dan zie je wieder, joh, als Chandjes. Hmm. Amen, zei wist dat je maar wieder hier zit op. Ja. Goed, dan 15 jaar door je arbeid, wat kan dan doen nu? En dan, als je hem te leren op, dat is normaal, het wist niks. En dan komt met eenmaal een DJ aan, een Wolfgang Weber. Mhm. Ik lijkt dat wij nou wat hier, er staan ze aan de rechte tijd van Duitsland uit, ja? Ja. De Investeert hier geld, ja? geld. En dan kwam er meer, zei ze met uw vlommetje. Kom bij haar, ja, kom ik dan aan. Zo, als je stond krijgt op Schweizer. Kom bij haar, ja, met die betreden, oké. En dan zei ze, Herr Flaming, wir sind gekommen. Wir wollen für dich eine Raupe kaufen, einen Bulldozer. Mhm. Aber du musst noch einmal Ja sagen dazu. Ich sage, was ist? Na, dann vertelde er mir, dat hij wil een Bulldozer hebben. Hij wil alles financieren, Bulldozer, ook camionetten, alles wat er wil. Dan zal hij bij hem arbeiden komen. Nog niet anders arbeiden, dat is de beding. Wil zij wat veel land? Veel land. Veel wil hij redden. Veel wil leren. Mhm. Mhm. En dan rouwt hij. Voor de hang rouwde. Also, dat entscheiden die dan niet langer dan? Eine Nacht. Hij zei dan, als je met je vrouw betreden was. Nou, dan zei hij, als hij niet entscheiden dat je, hij zei entscheiden toen. Maar wie had het dat je met Vroeger ook nog een beetje. wat dat hij dat weet. En wat zei hij ab dan? Dat host En is? hij had te mij, du maakt je wel nog een jaar op, weet je, je dacht te lang op, dan kon je niet meer ophieren. Oké, weet je. Dan opbelt je nog een jaar. En wat deed ze dan? En dan hoorde ik de Bulldozer van Brazilië. Ik begin ab om te leren, moet ik hem ganzen tonijn. So, nu wacht mal. Du fährst einfach nach Brasilien, ich meine, Ja. Portugiesisch kannst du Ja, wahrscheinlich, ja. Portugiesisch. Aber weißt du die Städte, wo Nee, checkbar? no, ik zei, ja, wat moet je vinden? Ja, das ist jetzt erst al, die hast einen Müll, ja. Ja, wat man ziet, dan vindt man. Ah ja, en dan, das sind bei dieser Wahl, dort wird es Ja. nie oder je brückt. Nee, je boekte. En dan irgendwo communiceren, nu kan je dat geld überweisen. Ja, nu kon ze het geld hebben. Dan voer ik dan aan, kocht den Bulldozer. Transportadora zit je, Transportadora, über je grens, wat deed dat? dat denk dat had je dan de normale titel dat houdt, de Bulldozer. Dan kom ik op een zaal, dan beetje je den Bulldozer, en dat we een Olaf verrast dat Bulldozer. Dat deden ze zo dat we eigenlijk niks hebben. Nou ja, dan zijn we veel zaal, oké. Dan betoelde ik dat en ik voer dan ook wat Philadelphia met den Bulldozer. Oder die brachten die met Philadelphia Ja. dan. Hm. En dan, Dan nam je dem dan uit de eind eenmaal, ja, en eenmaal namen we die met de ene stadium op. om te zeggen dat alles koud weer. Ja, En dan met alle opwillen. dan met alle over. En op het ook 3 jaar, licht ergens. En du blijft aber wirklich een jaar nog bij hen ab. Ja. Maar bij de jongen van aan Niembelen wat we dan vooruit. Dan kan je dan van ja, Oké. kan je dan van ja dat we dan in doen. Maar ik zal er nog 1 jaar weer aan. Mhm. En eerst treedt ze dan komen we in 2002. Ja, dan wil het jaar aan en we hadden hem in 2 jaar betaald. Dat is im eerste. En dan betaalden we
dan kocht ik den tweede. Ook de Stitcher. Ook de teacher, die zei te mij, we brauchen nog een beleuren, oké? En hij geeft dat geld. Ik zei, hou je dit eenmaal, je zei niet hoeveel u betaald hadden. Dan kon je hem nog geen beleuren zetten. Het geld hadden genoeg, dat weet niet dat het geld veel dan. Nou, Furchtwala. Voor je vader kocht een beleuren. En daar had ik geleid dat de intieme van de beleuren, die zei te mij, want in het Westen neemt ze me voets met. En überwies me dat geld voor dich. En dan zei ik me zo bedelen nog maar. Also de vertrouwde, Ja, dat die wordt dan betalen. ja. Ik kan me niet en ik kan hem ook niet. Hij zei te mij, die hond, de reisje, die ligt niet, zei hij, oké? Dan kocht ik hem wel en pakte hem op de transportador op en voer naar Philadelphia. Philadelphia aankomen, zie ik hem dit dat ik had een beleuren gekocht, hier weer. Dan had ik bij mij op mijn hoofdbal een talier. Ah ja. En dan remonteerden we hem gans. En voer met hem opbedden. Ja, dan had je twee. Dan hadden we twee en dan Dan komt dat ergens aan met de chain en kabel. Ja, dan hadden we het al met een kabel en shit klooien. Dat we die worden bij doorgebroken. Ah, dat weer dan ook klaar. Ja, dus we hadden nog niemand zo'n te doen. Op waar wordt je zijn kabel en chain ja? Na den kabel voer ik de Brazilië schepen. Dan kreeg ik die niet daar in Zoll. Ik moest daar Paraguayse, ik weet niet hoe de firma heette dat, die verkauft kabels, ja. Ah, willst du nie een kabel weg, kriegst du nicht Ja, da. zei je niet daar. Bloß Paraguay, die verkauft de kabel. Ja, en die hadden ze een beetje niet. Ja. Die wilden die ook niet. Nee. En dan zegt een aduanero, zegt zu mir, einer wat dat despacho maken heeft. Ja. Hij zei, neem die kabel maar en tag hem daarin blad. Dat die blad is, ja, ganz blad is. Ja, ik zei, dat is geen probleem. Ik nam hem in het kabinet en voor dan eens uit voor de ruta. Dat had ik hem daarheen blad klappen daar, dat ik Wisconsin nog niet weer hier is. Aha. Nou, we rolden hem op een kabinet. Ik had hem verder ook opgerold, rolde hem dan ook op een kabinet aan op. Ik had dan een Rastrojero heet hij. Ah ja. Een robuuste auto's. En dan voer ik hem zahlen, zei dan, ik wil eens een kabel dispatcheren. Nou, zo'n kabelblad is het. Ik zei, lo mismo, ese cable viejo quiero usar. Nou ja, dan dispatcheerde ik met hem. En als ik het dispatchepapier had, voer ik dan gelijk naar Philadelphia. Dan brengen we een bluis aan. Wo die binnen deed, toen bleef je dan flaschte. Ja. Renwasje gesmokt. Ja. En dan flaschte. Dan deed het. Nou, dat we een ram nemen. En ik had een Brazilianer, die kon die even flashen. Die flashe door in die kabel in. Dat hielp voor dat zo. Ja. Flashe hem dan en dan weer. Maar weer geen probleem meer dan. Vroeger was de schierenslieper. Dan komt dat einfach op met chip en kabel. Ja. Dat ben je ganz tevreden met. Dat is ook. Die zijn we gewoon tevreden met. We ook. Die deden mooi bij Dertsen uit. De verwolder van Cambuí. Ik steed hem al een leg aan. We dachten maar dat wordt maar 1000 meter brennen, dan worden we wel fris brennen. Dat brennen we 5 kilometer ligt daar, joh. Dat is vier, van dan hebben we niemand meer zo gebrennt. Dan met andere parcellen gemaakt. En maar zo doen dat het vier zal even kunnen. Dem hast dan ook afgearbeid in Bulldozer? Ja, ook de overheid. En dan gaat het nog een draden of dan gaan nog maar die dan dus weer aan met deze?
Nee, hij nam me aan en zei, ik wil nog een schepen. Ah, dan zei hij zei, maar ik wil nog een schepen. Wil ze een van de picada maken en twee van thuis. Nee, dan heb ik dat, dan moet ik twee, kocht ik nog een. En dan deden we met drie, deed ik fijn. En nee, ik moest helemaal naar Brazilië voor het delen holen. En ja, Wat krijg je met de delen? Aan mijn handen daarvoor? en we gaan hier. Geen rechtje verbinding, telefoon, Nou, blootaflecht, joh. ja, het laatste jaar bij de verbinding, ja. Wat zijn je dan ook maar rechtjes liggen gebleven met de bulldozer en je buddelt, hoe kreeg je dan eruit? Ja, ganz lief, dat je de was hier. Dan in een wul, een bos, hadden we een heerlijk gebraad, en dit jaar ongeveer 3 maanden hem drogen kunnen. Dan een beetje breder, beetje langer als de breed is. Dan deden we met de schede ontscheden, die boom, dan op die boom naar voren. Die was meestens, Ah ja, nou kwam het eruit. dan kwam maar uit. Alle, dat is een arbeid geweest, ja. Ja, dan passen we eens een spitten op die jongen. Want eenmaal gespeeld hier gooit niet snel lernen. Ah, Bij de leeuwen treedwils. Raam voor en zo wat is. Manchmal weer bloos een weihnachtsleeg, en ik hier. Die weihnachtsleeg, dan een weihnachtspijp, dan die. ja, ja. Door wel allemaal afkomen. Ja, ja. En wat met de arbeider, als het allemaal goed je voor, Hij zei allemaal goed. Mijn mening wordt zeer goed, weet je. wat een erlebnis je had met de arbeider, wanneer die aan veraf allemaal aankomt? Ja, dat had je gehoord, joh. De verschiedene, maar de meeste weer, eenmaal dan hadden ze me zeer eentje gewischt. De eerste dat weer een beetje slecht weer, dat weet ik wat. Die hadden de bulldozer heistald bij een borde, ganz op den gas, en dan... En ik kwam dan met de kamerad nou voor hier meer op, met eenmaal zijn ze mij, ik kom er een maatje gewoon. Hij zei, oh, eerst op voor hij zat, en laat zich van kochte feit worsten. Even dag. Om klok 10 het, half 11 ongeveer. Van krachten feit worden. Dan zei hij tegen hem, dan moet je zeggen hebben wat dat is nu. Ja, Je moet dan niet een mens verliezen. aha. Wees, wat dat is. Want ze hebben er maar één zit, ze zetten worsten, De andere arbeider? Einer weer op een boom, einer op een dak en einer weer dan nog een boot lagen en zo. Dan? Nou ja, en dan is je allemaal de doodschempje erop aan. Ja, Wat nu? ruhig blijven. Ruhig blijven, ganz ruhig, dat is dan alles normaal is. Wat hadden ze van uitreden? Nou, dan worden ze gepust weer mee. Nou ja, weet je, ga je aan hier niet uitgesteld en verpust, ze willen opbellen. Wat is dat dan? Want de ruhig wat Hij zit aan, hij is weer aan het krijt holen gekomen. Hij broek aan een taler. Aha. Nou ja, dat is goed. Stem dat ook? Nee, stel niet. Hoe is dat dan nu metnemen? Die zou dat metnemen, in huis. Hij zou die dagen pakken, ik kom hem extra holen, ik wil dat metnemen. Dat we de verste arbeider. Ja, weer de eerste Oké. arbeider. Die commandeerde ik ons weer, maar de Jan, ja, wat dat alle zei, dat zei hoort, ja. Ja. En dan voel ik met hem naar huis. En hij weet, hebben we ons ook niet veel verteld. Het leven is eenmaal een woord oder wat. En dan komen we nog Vicina naar bij mij. Dan zei hij hem nu, als het over wie gaan willen, zei hij. Ja, die best verreten, zei hij. Aha. Dat was leuk, hij zei. Zo'n dam student staat man normalerweise niet. Dat had je me gewacht, zei ik. Nee, zei dat hier is hier. Je ziet uit te schaffen daar. Zie je ook geen te schaffen, maar je leent de rest is dat blot ook.
Aha. Na, kann er gehen. Kon er gewoon. En hij is goed dan nachher, weet je, als hij een vriend had, voet dan voetstrein de blauw toch? Nam een blauw voor hem met, van hier van de pomtalier. Hij zou je maar in ook op hebben. Hm. En dan voel je wat luisteren, als het is aan de ganze week zo, weet je. En dit draait ons van wie, een wordt klokken wil, dan Chile aan stout. Ah, ja. Ja. Dan hadden ze echt niet gewacht tot ze zaaien, weet je. Mhm. Wie lange hast du dann privat noch mit Bilderdorf geschafft? Ich glaube, du hast inzwischen die auch eine Fans abgebaut mit Fei und so. Leidst du aber für andere Menschen dann auch noch her mit Bilderdorf? Wo bitte? Jo, ik deed na echt, geloof dan 21 jaar bij Kabui, weet je toch? 21 jaar. Oh, bei dem Dietschen klar. Ja. Dan verkocht ik die, dus. Ik had een lekker landje gekocht, dan Noorden. En op die stand wil ik me dan, en de verkochte bedrijf op die bediening, dat hij door opruimen kon. Die bedrijf. Ah, okay. Bedrijf, een camion transporteerde alles. Mhm. Verkocht maar alles. Mhm. So konntest du dort dann auch anrichten. Kon je dat ook aanrichten. Mhm. En Gemeinde, als du dann an die Gemeinde wärst, hast du an die Gemeinde mitgearbeitet noch? Ja, ik had op aanvang weer krogen. Nu hier weer eens eenmaal hof of weet ik wat. Maar ze hebben hof. Dat weer allerhand lagen. En weet ik wat alles. Wirtschaftskomitee? Dan heb je een wirtschaftscomité, dan heb je een financiencomité. Hm. Dan, Also dass du am Anfang al sitzt, du wirst thuis nicht allein zaten, lieber mit Menschen. Ich glaube, so ist das auch wichtig an der Gemeinde, ja, dass man mit Menschen Kontakt hat ja. und an der Gemeinde ist. Du hast viel gesagt von früher, Tita soll da ja weit vorabgegangen, aber was würdest du noch vielleicht an die Menschen mitgeben wollen? Wat ik jullie wat am meisten wird gedacht, dat is eerlijkheid. Eerlijk zijn tot die mensen. Dat dan je wenst den besten Kommunikation oder was sagen, Verbindung. Ja. Also ehrlich sein, dat is bij mij nummer 1. Also, dat wir meine Arbeit haben, wenn ich mir einmal verlaucht, dann kann er wohnen. Mhm. En Da die- ich hatte niemals gefragt, was nicht da blieb, was ich wieder nicht, und ich los, kannst kommen. Hm. Das ist auch eine Haltung, also, sie ist in der Meinung, wenn du ein großer Mann bist, ein großer Patron, dass du dann die Stiefel sieht hältst. Die Rechtslinie, die moet allebei zu sein sein, weißt du. Mhm. En dat is nog weer immer Nummer 1, ja. Mhm. En En eerst redet sie auch noch von, dass die Menschen gleich sind. dat de mensen ordelijk zijn, dat is weer bij mij immer eine klar. Da komen dan Brazilianen aan schreepelje, eine met hartproblemen, einer met janten. En ik verzocht ihn immer, ob het hier, en dat is minister, dan Brazilianer, dan Paraguayer. Dat ze dat im Fuß am Anfang, not keine kommentieren, soll mich nicht verlegen. Mhm. Ich wenn ich einmal mich verlacht, dann wird es ein. Mhm. Es ist hier in der Sache sehr krass. Mhm. Naja, so als wir dort in unserem Leben auch, wenn wir Gott und Jesus in unserem Hort haben, Ja, krijgt. da ist das eigentlich auch so. Ja. Krass, entweder ja oder nee. Ja. Krijgt. See. Dankeschön, Herr Moment, Dat zijn. dass wir das hier machen dürfen und ich Ja. hoffe, Ihnen hat das gefallen. Und bis Ja. zum nächsten Mal. Ja.